Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het laatste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. We beginnen met het nieuws dat Aqualectra de publieke aanbesteding voor tijdelijk extra stroom heeft stopgezet. Financieel directeur Nesa Schoop-Isenia bevestigt dat het proces stilgelegd is vanwege verschillende obstakels. Het doel van de extra capaciteit was om aan de stijgende vraag te voldoen door economische groei en klimaatverandering. Aqualectra had 2 parallelle trajecten, waaronder gesprekken met Refineria di Curaçao voor het gebruik van gasturbines. Ondanks dat er veel interesse was in de aanbesteding, is het project per direct stopgezet. De centrale bank wil overleg met pomphouders over het aannemen van 100 guldenbiljetten. De centrale bank van Curaçao en Sint Maarten gaat in overleg met pomphouders om hen te overtuigen 100 guldenbiljetten te accepteren. Veel winkeliers weigeren deze biljetten uit angst voor vals geld, ondanks dat de centrale bank aangeeft dat het aantal valse biljetten laag is. De centrale bank benadrukt dat het beter is de echtheid van de biljetten te controleren in plaats van ze te weigeren. Celicor voert een jaarlijks schoonmaakproject uit. Dit jaar is ervoor gekozen om het werk door de eigen werknemers te laten uitvoeren en te focussen op het schoonmaken van enkele hoofdwegen. Vakbond BTG dringt er bij de overheid op aan om het systeem van arbeidszorg opnieuw in te voeren, zodat Curaçao schoon blijft, werkgelegenheid biedt aan de burgers en tegelijkertijd inkomsten genereert voor de overheid. 2023 was een druk jaar voor het Openbaar Ministerie. Het OM heeft gisteren zijn jaarverslag over 2023 gepresenteerd. Met een instroom van 815 verdachten en ongeveer 478 strafzaken die voor de rechter zijn gebracht, was 2023 een druk jaar. Dat had deels te maken met het personeelstekort bij het OM. Een aanzienlijk deel van de verdachten, bijna 20%, was gerelateerd aan drugscriminaliteit. Bij 13% bleek vuurwapensmokkel en vuurwapenbezit de drijfveren te zijn van de verdachten. Opvallend is dat 50 misdrijven zijn gepleegd door minderjarigen. In 2022 waren dit er 32. En dan gaan we verder met sportnieuws. Kenley Jansen mist de series dit jaar vanwege gezondheidsproblemen. Boston Red Sox-closer Kenley Jansen is er niet bij tijdens de serie in Colorado vanwege gezondheidsproblemen. Opnieuw spelen hartproblemen een rol. Vanwege een onregelmatige hartslag is een elektronische cardioversie nodig, waarbij de ritmestoornis opnieuw wordt omgezet naar het normale hartritme. Dit probleem deed zich eerder voor in 2012, 2018 en 2022. De Curaçaose speler probeert atriumfibrillatie te vermijden na herhaaldelijke incidenten. En dan gaan we even door naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro.
En dan gaan we door met internationale nieuws. We beginnen vandaag op Sint Maarten. Daar heeft de politie de eerste verdachte gearresteerd in de zaak Arendel. De politie van Sint Maarten heeft maandag een verdachte gearresteerd in verband met de schietpartij op zakenman en politicus Oliver Arendel op 17 juli, waarbij zijn vrouw om het leven kwam. Deze arrestatie mankeert een belangrijke stap in het lopende onderzoek. Politie en Openbaar Ministerie geven vanwege de gevoeligheid van de zaak geen verdere details vrij. Het is onduidelijk of de arrestant de schutter is die op de video te zien was. 20 Nederlandse agenten zijn toegevoegd aan het onderzoeksteam onder leiding van het Openbaar Ministerie van Sint Maarten. En dan gaan we verder naar Bonaire. Daar zijn 3 arrestaties verricht na een schietincident. Na de drive-by shooting op Bonaire in de nacht van zondag op maandag zijn 3 personen gearresteerd. Het gaat om 2 18-jarige mannen en een 20-jarige man. De eerste arrestatie vond maandag plaats bij het politiebureau van Playa. Kort daarna arresteerde de Koninklijke Marechaussee de 2 andere mannen op de luchthaven van Bonaire. De verdachten zijn aan de politie overgedragen door de KMAR voor verder onderzoek. In het kader van het onderzoek is ook een voertuig in beslag genomen. De Colombiaanse president Gustavo Petro ondertekent een wet die stierengevechten in heel Colombia verbiedt. Hiermee komt een eind aan deze eeuwenoude traditie in het land. Tijdens een ceremonie in Bogotá verklaarde Petro dat het doden van dieren voor vermaak niet langer is toegestaan. De wet, bekend als No Más Olé, verbiedt ook andere stierenvechtgerelateerde evenementen en transformeert deze locaties in culturele ruimtes. De wet treedt in 2027 in werking en biedt een overgangsperiode van 3 jaar voor werknemers in deze sector. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot dan!